Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. Vandaag gaat u kijken naar het tweede gedeelte van de documentaire over het voormalig klooster en pensionaat Jeruzalem te Venray. In de documentaire met als titel Van een gesloten naar open gemeenschap besteden we vandaag aandacht aan de oude historie van Jeruzalem en de school in de jaren 80. Kijkt u mee hoe een pensionaat veranderde in een moderne scholengemeenschap. Wie zijn die Ursulinen die onze school zo groot hebben gemaakt? Hun geschiedenis begint 450 jaar geleden. In 1535 bracht Angela Merici uit Brescia een aantal vrouwen bij elkaar. Ze noemde dit gezelschap Compagnie van Sint Ursula. Angela Merici leefde in een periode van enorme ontreddering en verwarring, ook op kerkelijk vlak. Wantrouwen en minachting tegenover de godsdienst tierden welig. De religieuze kennis was gering. Te midden van dit verval ontstond het verlangen naar een zuivere evangelische godsdienstigheid. Grote predikers traden naar voren. Zij wezen de weg naar een hervorming van kerk en maatschappij. Van die hervorming zou Angela Merici een van de grote bewerkers worden. Wat Venray betreft, sinds de 15e eeuw woonden er al zusters Augustinessen op Jeruzalems grond. Na hun vertrek, in 1835, ging de pastoor van de parochie op zoek naar andere zusters die de meisjes onderwijs wilden geven. In België, in Tildonk bij Leuven, was sinds 1832 een Ursulineklooster gevestigd. Daar klopte de pastoor aan. Zo gebeurde het dat 8 Ursulinen op 16 september 1838 in een huifkar stapten om 4 dagen later, na een onverkwikkelijke tocht, in Venray te arriveren. Ze openden hier een lagere school met pensionaat. In 1915 begon de gymnasiumopleiding. Dat Jeruzalem veel voor de Venrayse bevolking betekende, bleek uit dit cadeau. In 1938 schonk Venray het Grote Kruis bij het poortje op het kerkpad. De jaren 60 kwamen. In die tijd volgde Jean van Lieshout uit Venray, nu Jean Tillemans, de lessen aan de middelbare meisjesschool. In begin jaren 60 was ik leerling op Jeruzalem. Ik heb in 1966 eindexamen MMS gedaan. En ik kan me nog goed herinneren hoe dat je op die school terecht kwam, want dat ging via een toelatingsexamen. Met allemaal kinderen die je helemaal niet kende, van heinde en ver, want er waren dus ook internen bij. Ik was zelf dus extern, ik kwam uit Venray. Maar met al die internen, daar werd in een grote studiezaal dat toelatingsexamen gedaan. En dat was toch wel spannend, omdat je van een kleine beschermde school toch wel in een grotere leefgemeenschap terecht kwam. Mij staat van die jaren bij dat het altijd toch, ondanks dat het toch al vrij groot was, groter als de basisschool, de lagere school, dat het allemaal erg gezellig was en erg persoonlijk. En met name de rectrix die altijd voor iedereen toch een zeer persoonlijke belangstelling had. En als een moeder 's morgens voor de school stond, of bij de ingang dus, om iedereen met een vriendelijke glimlach welkom te heten. En nog zo'n persoonlijk aspect dat mij altijd bij is gebleven is dat ze van iedere leerling de verjaardag op een kalender had geschreven. Althans een soort klapper waar ze dus iedere dag de namen schreef van degenen die jarig waren. Waardoor de hele school wist, oh dat is een jarige vandaag. En wat toch een beetje de persoonlijkheid ten goede kwam en de benadering van de rectrix dus ten opzichte van de leerlingen. In de hogere klassen was het gebruik dat je dan 1 keer in het jaar op retraite ging. En dan heb ik echt in die jaren meegemaakt dat er een verandering kwam in die retraites. Het eerste jaar dat we gingen we naar Bokstel in een echt klooster. En dat was echt allemaal een thema dat besproken werd. Er werd over gemediteerd, er werd gebeden. Het godsdienstige aspect was ontzettend belangrijk in die tijd. Het tweede jaar gingen we met de klas naar Roermond. En daar was het toch wel al wat meer op het sociale
gebeuren gericht. Het godsdienstige aspect dat kwam erbij. Maar het was meer de groep op zich die dus elkaar moest leren kennen of beter leren kennen. Verdieping van de contacten onderling. En ook de toch wel grotere vrijheid die toegestaan werd. Want ik kan me herinneren dat we 's avonds echt de stad in mochten. En zelfs even een cafeetje in. En zelfs, ik geloof ook dat we daar nog wat gedanst hebben. Het was op een gegeven moment wel sluitingstijd dat je binnen moest zijn. Maar het was echt een wezenlijk verschil met het jaar daarvoor. Wat echt toch meer godsdienstig gericht was. Mieke Oostvogel, nu mevrouw Tabing-Suurmond, zat eveneens in de jaren 60 op Jeruzalem. Ze was intern en volgde de lessen van het gymnasium. Het is ontzettend gek om vandaag hier weer in Venray te zijn. We hebben wat rondgelopen door de school waarvan iedereen zei dat die zo veranderd was. Nou, voor mij was dat niet veranderd. En dan kijk je een beetje terug hoe die tijd is geweest. Ik wil vooropstellen dat je niet onverdeeld positief terugkijkt op een kostschooltijd. Ik ben hier intern geweest en ik heb een prima tijd gehad. Aan de andere kant zijn natuurlijk ook wel eens aspecten daaraan waar je niet al te graag meer aan terugdenkt. Maar daar ga ik dus nu niet op in, want het is nu een feestelijke aangelegenheid en we moeten dus leuke dingen vertellen. Een van de dingen die ik echt wel leuk vind om te vertellen is dat mijn man altijd zegt, wat weet je toch veel en je bent duidelijk zo algemeen ontwikkeld. En volgens mij komt dat van die kostschool. En dan roept mijn man er altijd bij van alle jongens die van de Breul komen en van het Canisius, die weten ook altijd zoveel. En dat vind ik altijd heel erg leuk als hij dat zegt, want dat is toch wel een hele positieve indruk die ik heb als ik terugkijk aan de jaren hier op de school. We hadden een prefect, dat is Mère Monique. En zij heette van zichzelf Liesbeth Neler. Dat was een fantastische vrouw. Mieters mens, kortom. En zij had ook echt wel veel invloed op een aantal mensen. In ieder geval op mij. Ze had een geweldige positieve instelling. Verder was zij buitengewoon, ja, hoe moet ik het zeggen, deftig. Nou, je leerde gewoon erg veel van haar. En bovendien bracht ze je toch ook wel heel erg veel leuke dingen bij. Wat cultureel en aspecten van je land betreft. Een van de dingen die ik echt bijzonder leuk heb gevonden is de kastelentocht die zij toen georganiseerd heeft. We gingen gewoon boempad met het hele internaat, 100 meiden in een bus, moet je je voorstellen. Gingen wij op pad en dan gingen we kastelen bezoeken. In een jeugdherberg moesten we dan logeren. En we hebben toen echt prachtige kastelen gezien. En voor mij is het de eerste confrontatie geweest met Bella van Zuilen, die toch wel heel erg bekende vrouw is uit de 18e eeuw, meen ik dat het is. Allemaal manuscripten van gezien in een van die kastelen. Dat is iets dat mij dan altijd zo enorm bijblijft. We hebben verder op school natuurlijk ook veel aan toneel gedaan. Ik mag wel zeggen dat ik daar een klein aandeel in heb gehad, maar wat ik dan deed was niet zo erg hoogdravend. Ik hield het dan meer bij de cabaretjes en op een van de culturele schooldagen, waar dus alle scholen, Ursulinescholen bij elkaar kwamen. Daar is nu een van die cabaretjes van mij opgevoerd. Nou, ik zeg dan van mij, dat is niet helemaal waar, want juffrouw Wartenberg, die heeft daar toen ook een aandeel in gehad, met name het maken van de verbindende teksten. Nou, veel plezier hebben we daar wel gehad. En het is natuurlijk helemaal het einde als je als meisje van 16 jaar in de Schouwburg staat, of liever zit aan de piano, het Schouwburg van Nijmegen. En dan mochten wij dan dat cabaretje opvoeren. En ik denk er aan terug als een hele leuke dag. Er waren bovendien interlyceale culturele dagen in Maastricht en Sittard. 1 keer in het jaar was altijd een grootse sportmanifestatie. Dan kwamen alle Ursulinescholen van Nederland bij elkaar, de interlyceale sportdagen. En daar werd hevig voor getraind en gedaan, want iedere school wilde toch wel als beste uit de bus komen. We gingen dan met bussen naar een dichtstbijzijnd stadion. Dat was een keer het Goffertstadion geweest, wat ik me kan herinneren. Een keer de Vliert in Den Bosch. En daar kwamen al die Ursulinescholen samen. Iedere school had zijn eigen kleuren. Wij hadden dus in mijn tijd oranje sportjurkjes en zwarte sweaters daarop met een wit kraagje. Stond heel charmant.
En daar kwamen we dan, iedere school op zich kwam dan dat stadion binnen onder begeleiding van marsmuziek met een eigen vlag. En ik kan me nog een jaar herinneren dat we zelfs een mascotte bij ons hadden. Een meisje bij mij uit de klas die had van haar vader een lammetje gekregen. En zij was intern en dat was hier op school. En op een gegeven moment werd dat lam op de schouders meegesjouwd naar, ik dacht, Nijmegen. En dat was dan de grote mascotte van Jeruzalem. Ik weet echt niet meer op welke plaats we geëindigd zijn, maar het was gewoon een vreselijk gezellig gebeuren. Al die scholen bij elkaar. En die prestaties, het ging eigenlijk niet zozeer om de prestaties, maar toch wel om de gezelligheid en die scholen bij elkaar. Dat was echt heel gezellig altijd. Op 4 MMS dan mocht je je intrede doen tot ODIS. En ODIS betekent ons doel is samenwerken. En het was, ik denk van origine een beetje een cultureel gebeuren. Je moest ook om intrede te doen een avond verzorgen voor leraren en de 5e klas MMS'ers. En dat was dan eigenlijk een avond die toch al wat cultureel was. Je moest wat zingen en er werd een toneelstuk gedaan. Wij hadden toen iets van Spoken rond middernacht. Een of ander onbenullig stukje, maar wat met vreselijk veel plezier gespeeld is. En daar kwamen dan die hogere klassen en de leraren kijken. Dan moest je nog zorgen dat je toegelaten werd tot ODIS. En daar kwam bij kijken dat je een hele vragenlijst moest beantwoorden met allerlei moeilijke vragen van politiek en sportgebeurens en zo. En was dat allemaal gebeurd, dan werd je toegelaten tot de ODIS. Kreeg je een speldje met het Jeruzalemkruis erop en de letters ODIS. We hadden een eigen lied, het ODIS-lied. En ook een eigen soort gebak, dat was de ODIS-cake. En die is eigenlijk bekend als arretjescake. Dus als er iets te vieren was, werd er ODIS-cake gebakken. En dat werd dan een feest mee opgeluisterd. Een van de belangrijke doelen was ook wel om als 4e klassers, de 5e klassers, het eindexamen een beetje feestelijk uit te luiden. En daar werd dus inderdaad weer het ODIS-lied gezongen als die 5e klassers weggingen. En op de koer werden kransen uitgereikt die we dan allemaal zelf moesten maken voor de eindexaminandi. En voordat ze weggingen werd er nog een feestavond georganiseerd waarop voor ieder leerling die wegging een liedje was gemaakt. En rondom gewoon eigenlijk een feestelijke, gezellige meidenbijeenkomst. Van het eindexamen herinner ik me dan ook nog duidelijk dat die kransen die uitgereikt werden, dat was toch wel een zeer feestelijke gebeurtenis. Het was echt, als je dat ook toen je later zelf kreeg, echt van een prestatie die geleverd was en waardoor je beloond werd met zo'n krans. En dan met kransen en bloemen en ouders en vrienden en kennissen gingen we dan allemaal naar de kapel en er werd dan het Te Deum gezongen. En dat was dan eigenlijk het afsluiten toch wel van het eindexamen. Alleen kreeg je daarna nog het uitzwaaien, het echte uitzwaaien. Dat alle leerlingen echt voor het laatst op Jeruzalem waren en weggingen. En dan werd er door iedereen gezongen Senecun au revoir. En dat was dan eigenlijk toch wel het afsluiten van de Jeruzalemperiode. Alhoewel we een meisjesschool waren, kon je toch duidelijk wel merken dat er al wat toenadering tot het jongenslyceum was, destijds nog IC. Want wij als externe hadden echt dansles met de externe van het IC dus. Na school, wij in uniform, want dat hadden we nog in die tijd. We hadden zomers beige blouse, bruine rokken, grijze vesten. Dus een beetje saai wel. En 's winters hadden we ruitenjurken, wit, zwart ruitje,
Pepita-ruitje. En daarmee gingen wij dan naar de dansles, want het was gewoon na school. Je ging 's middags naar school. De laatste les had je al een beetje op te tutten, want dan zou de dansles spoedig beginnen. En dan kwamen we daar, wij dus keurig stijf in de bruine rokken en de beige blouse op een rijtje. En aan de andere kant de jongens in een zondagse pak. Het waren net wat je nou zou zeggen van, het lijken wel wat oude heertjes. Die kwamen dan van IC af en stonden ook in het rijtje. En dan mochten dan op een gegeven moment heren de dames ten dans vragen. En zo hebben wij ook een dansdiploma zelfs kunnen behalen. Hier in de aula werd het examen afgenomen. En dat was toch eigenlijk wel een prettige tijd, maar eigenlijk echt tekenend voor die tijd dat je inderdaad in je uniform allemaal als een kudde op een rijtje stond en die mannen ook op een rijtje. En ja, daar ging het dan beginnen. Maar het was wel duidelijk een toenadering al naar de jongens toe. Ja, en wat bepaald een aspect is geweest in de opvoeding die wij bij de Ursulinen, bij de nonnen hadden, was toch altijd het accent op de omgangsvormen en op de wellevendheid. Ik vind het altijd een ontzaglijk mooi woord, wellevendheid. Het is iets dat je tegenwoordig toch niet meer zo gericht leert als vroeger. Ik probeer dan mijn kinderen altijd te leren om beleefd te zijn, dat is dan het woord. Er waren heel veel nonnen die daar een uitgesproken feeling voor hadden. Ik denk dan in het bijzonder aan Mère Angela, uitermate charmante non. Ze was natuurlijk al wat ouder toen ik daar was. Zij bestierde het podium van de toneelzaal en van de aula en was echt ontzaglijk aardig en heel precies in haar maniertjes. Ze stuurde je als je na tafel naar het toilet durfde te gaan gewoon terug, want het paste niet en dat hoorde niet en dat was vreselijk onbeleefd. Ik denk niet dat je dat op dit moment nog een enig politessboekje terugvindt of etikettenboekje. En dan kom ik op de etiketten, die hebben wij geleerd van mevrouw Stradowska. Nou, wij begrepen altijd, ik weet niet of dat echt waar is, maar dat zij dus een uitgeweken Russische prinses is geweest, of in elk geval iets heel moois en iets heel voornaams uit Rusland. Zij gaf balletles op school. Nou, daar ben ik altijd stijf voor geweest, dat heb ik nooit gekund. Die politeslessen die waren voorbehouden aan de 5e en de 6e klas. Want in de 1e en de 2e klas kreeg je politesles van Mère Paul. Nou, die wist er ook al aardig raad mee. Maar mevrouw Stradowska bereidde ons echt voor op het grote leven zoals dat tegenwoordig helemaal niet meer bestaat. Van handschoenen tot hier, als je naar het bal gaat. Hoe je moet gedragen op cocktailparties. Enfin, alle mogelijke manieren om van en aan tafel te gaan. En de wellevendheid naar oudere mensen toe. En in Leiden, toen ik ging studeren, heb ik dat in zoverre wel bezuurd dat ik zo wellevend was, dat als ik met mijn mede-novieten in de groentijd aan tafel zat en de schalen voor liet gaan, omdat iedereen me eerst kon nemen, dat ik altijd achter het net viste, want al mijn jaargenootjes uit Leiden, die hadden beslist minder politessen geleerd dan ik. Die namen van de schaal af en dachten, ik neem vast voor de volgende boterham ook, want er zijn niet genoeg plakjes voor 2 boterhammen. En zo was ik altijd de sigaar. Maar het neemt natuurlijk niet weg dat je toch een soortement van grondhouding meegekregen hebt, waar je hele verdere leven toch plezier van hebt. En zo kijk ik daar op terug. De 60er jaren waren heel belangrijk voor de ontwikkeling van de school. De school groeide van ongeveer 300 naar 500 leerlingen, van wie er 400 extern waren. Ter vergelijking, in 1948 waren er nog maar 25 externen. Deze externe democratisering werd in de 60er jaren geleidelijk gevolgd door een proces van interne democratisering. Iedereen die bij het onderwijs betrokken was, de leerlingen incluis, werd aangespoord tot meedenken en medeverantwoordelijkheid. Om te beginnen kwam er een lerarenraad. In 1964 verdwenen UVO en ODIS om plaats te maken voor een schoolraad. UVO en ODIS waren, zo was de constatering, tot een lege traditie geworden. Ten slotte werd er een oudercomité opgericht. Op het internaat rees de vraag of het uniform niet moest worden afgeschaft. Aan het eind van de jaren 60 werd het uniform inderdaad afgedankt. Ook opvallend in die jaren was de grote samenwerking tussen de Ursulinenscholen van het middelbaar onderwijs. Zo waren er bijeenkomsten van de rectoren van die scholen en er waren contactdagen voor tekenleraren alsmede voor handwerkleraressen.
Tijdens een vergadering van godsdienstleraren in maart 1968 werden de tot dan toe gehouden verdiepingsdagen bekritiseerd. Men besloot tot een nieuwe vorm. En wel tot een algemeen cultureel programma waarbinnen de godsdienstige vorming een plaats zou moeten vinden. Toen werden de werkweken geboren. Ja, dat weet je erg goed, Peter. Ik was 3 jaar in Westerbeek geweest met de kinderen, eindexamenkandidaten. Maar die weken liepen helemaal niet. De aandacht van de leerlingen gericht op het alleen godsdienstige, dat ging achteruit. En toen heb ik jou gevraagd om een programma te maken, aardrijkskunde, vooral hoofdzakelijk. En dan zou ik proberen om een combinatie te vinden van, laten we zeggen, educatief, aardrijkskunde, geschiedenis. En dan 's avonds zou ik proberen iets te organiseren wat het aspect van bezinning, retraite, misschien een beetje van vroeger nog genoemd, zou kunnen organiseren. Ja, dat klopt, Jan. En toen ben ik aan het zoeken gegaan als docent aardrijkskunde dus naar een bepaald gebied in Nederland wat heel typerend was. En dat is de keuze gevallen op de provincies Groningen en Drenthe. En daar hebben we inderdaad, zijn we daar een week doende geweest met die eindexamenleerlingen van de MMS. En hebben we het aspect van de religie toch ingebouwd. Ja, dat herinner ik me nog. Want we moesten natuurlijk toch een beetje zoeken in die richting. En toen zijn we gaan zoeken in Groningen in het eerste jaar. En toen vonden we een pater, die werkte, we zouden zeggen vandaag, in de achterbuurten van Groningen. Ja. En die kwam op een avond bij ons met een aantal problemen die hij kende. Ja. Weet je nog? En die legde hij voor aan de leerlingen, hoe zouden jullie dat oplossen? En aan het eind van de avond dan zei hij uiteindelijk hoe hij het had opgelost. Ja, en ik herinner me nog goed dat de leerlingen dan stom verbaasd waren met wat voor een oplossing hij tevoorschijn kwam over wat ze zelf gedaan hadden. Ja, weet je wel heel goed. En die heet dat die pater uit Drenthe, die onder de jeugd werkte. Ja. Dat vonden ze ook al heel gek. Want in Noord-Limburg, jeugdwerk, ja, men kende zo'n beetje het Maria-legioen. Men kende iets van verkenners. Maar dit soort jeugdwerk, dat kende helemaal nieuw voor hun. Ja. Goed herinneren. En weet je wat ik zo geweldig vond van die werkweken? We hadden een heel druk programma. We stonden 's morgens een bepaalde tijd op. En om 9 uur vertrok de bus, weet je nog? En 3 jaar lang is er nooit een buschauffeur heeft moeten wachten op een leerling van Jeruzalem. Ja. Dat liep perfect. Die kinderen die we toen mee ons hadden, het was nooit een probleem. Ze luisterden goed. En dat was eigenlijk erg gezellig. Ja. Ja, ik weet nog goed dat ik op een gegeven moment gestopt ben met het organiseren. En dat hing samen met die weken die ze gingen organiseren. En ik meen dat dat sensitivity training heette. Dat ze toen gingen toepassen. Och ja. Ja, Wil Friedrichs. Ja. Hans van Helmond. Ja. Och ja. Ja, en die sensitivity training, ja, dat was dan niet meer het vak wat ik behandelde. Nee. En daar ben ik ook mee gestopt. Dat heb ik toen ook niet meer gedaan. En dat is dan ook eigenlijk het einde geworden van deze werkweken, zoals we die georganiseerd hadden. Ja. Eigenlijk jammer, hè? Ja. Het was te vroeg. Ja. Dat was eigenlijk jammer, ja. De werkweken werden tot activiteitendagen waarin voor eigen bezinning geen plaats meer was. De vraag blijft echter of de mens niet af en toe stilte nodig heeft om tot zichzelf te komen. Het 50-jarig bestaan van Jeruzalem vierden we in 1965. Het feest duurde van 26 tot en met 31 oktober.
vele activiteiten. Zo organiseerden we fancy fairs voor de missie en beleefden we de actie Eten voor India, waarvoor zelfs een carillon uit Asten overkwam. Er bestond een wereldliga en ook een sociale sectie die avonden voor bejaarden verzorgde. We maakten palmpasen voor de gezinnen en we deden mee aan vele excursies. De brugklas deed zijn intrede toen op 1 augustus 1968 de wet op het voortgezet onderwijs van kracht werd. De zogeheten Mammoetwet van minister Kals. Uiteraard kregen ook Jeruzalem en het lyceum, dat nu het Bosveld College is, een brugklas. In het jaar 1968-1969 was de brugklas van Jeruzalem alleen nog toegankelijk voor meisjes en de brugklas van het lyceum voor jongens. In augustus 1969 zouden deze brugklassen toegang geven tot zowel tweede klas HAVO als tot de tweede klasse van Atheneum en Gymnasium. Het Atheneum werd overigens pas in 1972 op Jeruzalem ingevoerd. Bij het begin van het schooljaar 1969-1970 zouden de brugklassen van zowel Jeruzalem als Lyceum toegankelijk worden voor meisjes en jongens. Zo verschenen in dat jaar de eerste 3 jongens op onze school. We mogen dat moment een keerpunt in de traditie van Jeruzalem noemen. Leo Fase was de eerste die bij ons in 1972 eindexamen gymnasium haalde. Ja, 72. Ik ben 70 gekomen. Ik ben op 5 gekomen. En dat kwam omdat ik op Bosveld, ja, was ik dus van afgestuurd. Ja. En ik was op 4 en 5 blijven zitten. Een van de 3 eerste die bij ons hun hele middelbare schooltijd hebben doorlopen was Geert Fuchs. De woelige jaren, voor mij dan, maar ook in de maatschappij. Ja. Maar de allereerste dag, ja, natuurlijk ontzettend shaky. Vooral toen ik de eerste keer op de binnenplaats kwam. Onder het speelkwartier, of hoe heette dat? Het kadeur. Ja. Klein kwartiertje. Een klein kwartiertje. Nou, ik liep zo de plaats op en echt de hele school, allemaal meisjes. Nou, keken zo naar jou en toen wist ik echt niet van, waar moet ik nou gaan staan? Ja. Trouwens, ja, dat heb ik nog wel een hele tijd zo gehad. Ja, dat hadden wij in het begin natuurlijk ook wel, dat je echt het idee had dat je steeds nagekeken werd als je door de hele school liep, zeg maar. Maar dat ging er toch wel vrij snel vanaf. Ja, ik ben niet anders gewend geweest dan natuurlijk. Meteen in de eerste klas kwam ik dan in zo'n situatie terecht. Ja, god, ik was toen 17. En dat is toch al een leeftijd, dat je toch al, ja, dat je toch al zo alles naar meisjes of met meisjes omging en zo. En dan was dat toch een beetje een spanningsveld. Ja. En dat voelde ik dan ook wel eens, ja. Maar je moet zeggen, zo in mijn eigen klas. Ik heb er trouwens nog een foto. Huh? Hier. Ja, die. Nou, we zaten maar, dat was op 5 Alpha. We waren met z'n 9. Kijk, ik daar. Dat is een klein klasje. Met ontzettend lange haren. Nou, dat was toen, hè, dat was nog het soort nasleep van de hippie, het hippie tijdperk. Toen zaten we, even kijken, dit is nou, was toen de 5e klas of niet de 6e klas van jou? Dit is de 5e. Ja. Dus die waren 4 of 5 jaar ouder dan toen wij daar kwamen. Ja. Toen wij daar kwamen als eerste 3 jongens werden wij een beetje zeg maar voorgetrokken of bemoedigd min of meer. Zoals we dat toelieten dan natuurlijk, door de meisjes van de oudere klasse. Maar dat toch echt wel... dat was ook weer een hele rare situatie eigenlijk. Je had de verhouding met de meisjes in je eigen klas en in de andere klasse van de brugklas. Ja. Waarbij een beetje meisjes wat giechelend tegenover je stonden natuurlijk. En dan had je de meisjes in de hoge klasse die dat wel leuk vonden en die een beetje overal bij betrokken en waarmee je allerlei dingen samen mocht doen. Zo'n verschil met het Bosveld College, hè. Dat was echt een ontzettend autoritaire bedoeling, voor mij dan. En waarschijnlijk ben ik daar ook gestrand. En echt alles zo in rechte banen. En toen waren we toch al zo in boksen tegen allerlei autoriteit en zo. Ja. Dat was toen eind jaren 60.
En dat was toen ik op Jeruzalem kwam, dat was echt zo, hup, alles... maar alles kon daar ineens ook, hè? Want toen is op een gegeven moment... hier is het ook heel snel gegaan, hè? Het trefcentrum is toen op een gegeven moment geopend. Ja. 2e of 3e jaar dat ik er zat. Kreeg je een kroeg. Ja. Mocht er bier gedronken worden en dan is het zelfs een tijd geweest dat ook tussen de middag geschonken werd. Ja, dat is toen een beetje uit de hand gelopen op een gegeven moment. En toen, ongehoord eigenlijk, hè? Ik bedoel, dat zou nou... leerlingen beschonken, 's middags uit de lessen kwamen. Toen is dat snel teruggedraaid tot alleen maar... Een beetje te dol. Vrijdagsmiddags geloof ik. Ja. En door de week alleen maar fris of zoiets. Het aantal jongens groeide snel. In 1976 waren er al 434 naast 630 meisjes. Zo'n snelle aanwas leverde ruimteproblemen op. Er kwamen noodgebouwen bij. Jericho, waarin de brugklassen moesten worden ondergebracht, en het Brukske. Bovendien bleek het noodzakelijk diverse andere ruimten voor allerlei doeleinden aan te passen. Het schoolbestuur ontkwam evenmin aan veranderingen. In 1969 bestond het nog uit 2 religieuze en 4 leken. In 1975 echter was het aantal zusters in het bestuur teruggebracht tot 0. 2 jaar later werd het bestuur overgedragen aan de stichting Scholengemeenschap Jeruzalem. Zuster Dorothee trok zich in maart 1970 om gezondheidsredenen terug uit de schoolleiding. Ze had zich 22 jaar lang met veel enthousiasme en bezieling voor Jeruzalem ingezet. Tijdens een feestavond in de Schouwburg op 20 maart namen we afscheid van haar. Die feestavond was voorafgegaan door een eucharistieviering in de Vredeskerk en werd de ochtend erna gevolgd door een feestelijke bijeenkomst die opnieuw in de Schouwburg plaatsvond. De dag werd besloten met 2 recepties. De eerste in de Schouwburgfoyer, de andere in Jeruzalem. Later kreeg zuster Dorothee van de leerlingen een fotoalbum aangeboden met foto's van het schoolleven. Tijdens haar dankwoord zei ze onder meer dat de scholengemeenschap Jeruzalem geestelijk actieve mensen mag vormen, met kritische zin en met een christelijke levensvisie. Mensen die in staat zijn gelukkig te leven in hun tijd en hun wereld. Enkele maanden voordien werd door de docenten heftig gebrainstormd over de nieuwe schoolleider. Sommigen kwamen met een uitgewerkte profielschets onder het motto: hoe zie ik de nieuwe rector? De gesprekken sleepten zich tot in de late uurtjes voort. Op deze foto zien we de nieuw benoemde, de heer Schellens. Er brak een periode aan die zo'n 12 jaar zou duren en waarin vele onderwijsvernieuwingen werden besproken en doorgevoerd. Die onderwijsvernieuwingen waren wel ingegeven door idealisme en door de wens om het kind centraal te stellen, echter niet tot ieders tevredenheid. Desondanks, maar wie had anders verwacht, werd in 1975 op bijzondere wijze het 60-jarig bestaan van Jeruzalem gevierd. Het feest stond in het teken van het vuur. Vandaar een fakkeloptocht vanuit IJsden. IJsden, waar de school 6 jaren lang een onderkomen had gevonden. Om 9 uur 's morgens overhandigde de burgemeester van IJsden de brandende fakkel aan de eerste loper. 70 maal ging het vuur van hand tot hand tijdens zijn tocht via Sittard, Roermond en Helde naar Venray, waar om 19 uur de laatste vuurdrager met de fakkel het schoolterrein opliep. Daar werd een groot vreugdevuur ontstoken. Wellicht dat dit vuur als symbool werd gezien voor het vuur dat het leven in Jeruzalem steeds gekenmerkt heeft. Een Jeruzalem dat bereid was telkens andere kaarsen aan te steken, ook toen de school noodgedwongen buiten Venray stond. Aan het eind van de jaren 70 bereikte het aantal leerlingen een hoogtepunt. We telden er plusminus 1200. 2 leerlingen van het gymnasium in de jaren 80 waren Marie Astrid Vermaas, we kennen haar al, en Marlies van de Munkhof. Nou, iets wat ik zelf ook altijd heel fijn heb gevonden, dat was een initiatief van zuster Vera. Dat was toen de Griekslerares bij ons op school. Dat kan je vast ook niet herinneren. Weet ik, ja, heb ik er ook les van gehad. Ja, en die is op een gegeven moment op het idee gekomen om met groepjes mensen, leerlingen, van meestal de 5e en de 6e klas, naar een klooster te gaan voor een soort bezinningsweekenden. In het begin waren die groepjes heel erg klein. Er is zelfs een jaar geweest dat er maar 1 man mee is geweest.
allereerste keer. Ja. En toen wij geweest zijn, dat was ook in Megen. De eerste keer was het ook in Megen. Toen waren we met een man of 10 geloof ik, hè? Nee, het was iets minder hoor. Oh. Een stuk of 8. 8 mensen. Ja. En ik had nog geluk dat ik mee mocht. Ik zat pas in de 4e. Vond ik wel leuk toen. Dat was echt heel bijzonder ook. We waren toen te gast bij Franciscanen, hè? Ja, in Megen. In plaats van bij de Clarisse. Dat was het eerste altijd. Toen zijn we nog naar de Clarisse toe geweest. Ja. Dat klopt. Hebben we het koorgebed nog meegemaakt. Dat was wel lachen. Ja, was wel leuk. Maar het was toch leuk om dan helemaal in zo'n klooster mee te gaan. Ja, je pikt er dan maar één iets van uit. En dan voel je je toch niet zo bij betrokken bij de rest wat Nee, dat is waar. Ja. Maar wat ik zelf best fijn vond, is dat je dan andere leerlingen die ook bij jou op school zitten, toch op een heel andere manier weer leert kennen. Ja, dat vond ik ook, ja. Op school is het contact toch vrij oppervlakkig. Je praat over leraren die je al dan niet bevallen. Je praat over lessen die uitvallen, over proefwerken die je hebt. Maar eigenlijk nooit over andere onderwerpen die misschien toch wel wat dieper liggen. Nou, dat was bij ons in de klas wel hoor. Tenminste, ja, wij hadden een nogal politiek bewuste klas. En ook verschillende mensen die echt behoorlijk actief waren in de politiek. In de vredesbeweging en dat soort dingen. En wij hadden ook nogal wat verschillende politieke opvattingen bij ons in de klas. Dus dat ging echt vaak hard tegen hard hoor. Ja. Dat was echt soms felle verhitte discussies. Dat is echt wel, Nee, dat is bij ons eigenlijk in de klas nooit zo naar voren gekomen. Ik heb nou pas gehoord dat het nou ook weer een stuk minder is. Ik hoorde van een vriendin van me die nog op school zit dat een leraar die had gezegd van nou ja, het is eigenlijk een heel eind aan teruglopen. Ja. Politiek bewustzijn van de leerling. Een van de jubilea in die tijd, in 1980, gold de heer Wijn. Hij was 25 jaar aan Jeruzalem verbonden. In juli 1982 vond andermaal een wisseling van wacht plaats. Rector Schellens verliet de school. De heer Biesels werd waarnemend rector. Zeker. Ook in deze jaren was sporten een geliefde bezigheid. In de winter van 1984 werden de lange latten zelfs in onze eigen omgeving ondergebonden. In augustus 1984 kregen we een nieuwe rector, Jan Hein de Wit. In april 1985 werd het hoofdgebouw verbouwd. De ingang is nu aan de straatkant. Als het gaat om de toekomst van de school, dan moet je je op de eerste plaats afvragen wat de school geworden is na 70 jaar. En op de tweede plaats moet je kijken naar de tijd waarin wij leven. En dat tweede is erg belangrijk, want wij leven op het ogenblik in een tijd die gekenmerkt wordt door een sterke reactie op de vorige decennia. Je zou kunnen zeggen dat er een nieuwe zakelijkheid in het onderwijs is ingeslopen. Het is zo dat men in deze jaren vindt dat onderwijs er vooral toe moet dienen om leerlingen toe te rusten voor de arbeidsmarkt. Dat lag 15 jaar geleden heel anders. Ik denk dat wij als school moeten proberen om verder te kijken dan een trend lang is. En dat je moet blijven kijken naar wat nou echt wezenlijk is voor onderwijs. En als het daarom gaat, heb ik een uitgesproken mening. Wezenlijk voor onderwijs is de ontmoeting tussen de leraar en de leerling. Die persoonlijke ontmoeting is het allerbelangrijkste. En ik denk dat dat iets is wat je bij alle ontwikkelingen die je doormaakt heel goed in het oog moet blijven houden. En met een persoonlijke ontmoeting, daarmee bedoel ik
Voor mij is de leraar een meester die de kleur der dingen ervaart. Dat klinkt een beetje theatraal, maar daarmee bedoel ik... de leraar is iemand die een bepaalde persoonlijkheid heeft... en vanuit die persoonlijkheid leerlingen ontmoet. De heilige Angela de Merici, die de orde van de Ursuline heeft gesticht... heeft gezegd, zo staat het geschreven... prent elke leerling in uw geest en uw hart. En daar ben ik het volledig mee eens. Maar ik vind dat het eigenlijk idealiter ook andersom zou moeten gelden. Het zou ook voor leerlingen moeten zijn dat zij hun leraren in hun geest en hun hart prenten. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.